Ja, en dan nadert het moment suprême toch met rosse schreden. Dus ik hoop dat de jury inmiddels eruit is. Ik ga eens even om het hoekje gluren. Ja, dat waren flinke taferelen daar beneden. Nou, de kleren weer gefatsoeneerd. De plukken haar die jullie uit elkaars hoofd getrokken hebben zijn inmiddels weggemoffeld, zie ik. Ja, het was een zware bevalling. Ja, dat heb ik begrepen, ja. En dan opgezweept door die muziek die je erbij hoorde natuurlijk. Bijvoorbeeld, ja. Ja, ik kom me voor. Maar zijn jullie uiteindelijk wel tot een finaal oordeel kunnen komen? Unaniem. Unaniem zelfs. Nou, dat is heel mooi. Ja. Nou, is het even om te beginnen. Zitten ze daar? Ik zie Else daar, Arno daar. Ja, de andere twee die staan dan nog te bibberen tussen kom maar even in de bij boeien. allemaal. Ja, vind ik een goed idee. Kom er maar even bij. Marga, Bianca, kom je er ook even bij? Ja, we komen langs deze kant. Nee, kom maar even naast elkaar staan om het oordeel aan te voeren. Voorzichtig. Kijk, Elsa en Arno die denken al van ik heb gewonnen. Ik mag straks nog een keer dirigeren met het gewonnen stuk. Nee, maar even inspanning. Allereerst allemaal complimenten. Sowieso al omdat je het aangedurfd hebt om voor zo'n orkest te gaan staan. En dat te proberen in goede banen te leiden. Bij de een lukte dat beter dan bij de ander. Om even op volgorde van optreden te beginnen, Elsa. Je moest als eerste beginnen. De zenuwen gierden door je lijf. Compliment voor je begin, voor de trompetten. Die zaten er bovenop. Arno, daarna. Je praatjes zijn misschien beter dan je dirigeren, maar ook dat. En ik dacht nog, waar ken ik deze jongeman nou van? En toen dacht ik ineens aan die ene voetbalwedstrijd tegen ASWH in 2015, waarbij jij de kantine van de tegenstander, nou, het dak ging er bijna af. Het is nog steeds te zien, als je zoekt op Arno Groede ASWH. Je dirigeren, goede kleding. Moeilijk stuk, je had wel een moeilijk stuk. Bianca. Ja, structuur en het orkest genoot ook van jou, konden we zien. Jij genoot ervan, het orkest genoot ervan. Je hield heel strak de maat aan, waardoor de structuur van het muziekstuk heel erg naar boven kwam. Wij vroegen ons alleen af, wat heb je tegen saxofoons? Ja, iedere keer wanneer de saxofoons moesten spelen, kwam daar gelijk de linkerhand zachter. Oh. En Marga, tussen die foute opmaat iedere keer ging het eigenlijk best goed. Dat op positief te beginnen. En dat swingen ging ook goed. Maar verder. Het is maar goed, Beethoven, dat hij het niet meer kon horen. Nee hoor, nou kon hij toch slecht horen op het einde van zijn leven. Maar hartstikke goed allemaal. Maar nu, de winnaar, ja, zoals gezegd, het was moeilijk. We hebben ook het applaus van de jury erbij genomen. Van het publiek erbij genomen, van u allemaal. Dus ik denk wel dat jullie het ermee eens zijn. Roffel graag. De winnaar van deze mooie gouden baton. Overigens gemaakt door een van de leden van het orkest. Door Inge, de tenorsaxofonist. Daar zit ze al met de hand te zwaaien. Bianca.
Ja, Bianca, de les die je moet trekken is dat zenuwen dus eigenlijk best wel ergens goed voor zijn, toch? Hoe zenuwachtig, hoe groter de kans op winst, heb je nou begrepen. Ja, we moeten dit stuk natuurlijk nog wel eventjes afronden, deze avond. Maar dat gaan we niet zomaar doen. We zijn er nog niet, want natuurlijk mogen jullie nu de traditionele Radetzky Mars 1 voor 1 nog 1 keer voor het orkest op de spreekwoordelijke bok. Mogen jullie hem dirigeren. En publiek, je weet, de Radetzky Mars, dat is handen klaar, maar wel graag op de 1. Maar dames en heren, zoals zij al aangegeven, het lijkt mij een goed moment, omdat natuurlijk het orkest heeft de hele avond, heeft ze dit ook maar eventjes mooi gedaan. Hè? Dus ik zou zeggen, een enorm applaus voor de muzikanten van Veronica. Welkom. Laten we.